Welkom bij Omexis, waar we niet polariseren. Oh, we verbinden. Welkom bij Omexist, de podcast waar we niet polariseren, maar verbinden. Ik zit hier vandaag met Elaman. Welkom. Thank you, man, bro. Hoe gaat het met je? Ik ben er, man, bro. Je weet zelf, gewoon druk bezig, maar we zijn er, man. Goed dat je er bent. Goed dat je er Thanks. bent. En één ding wat me eigenlijk heel erg opviel bij jou is een bepaalde drijf. Ik merk dat je heel erg een energie uitstraalt van we doen dit, we laten het lukken. Dus ik was eigenlijk heel erg benieuwd van wie is de persoon achter de muziek eigenlijk? Dus wie ben jij Ja. en waar komt die drijf bij jou vandaan? Ja. Kijk, Elleman is een Antilliaanse jongen, afkomstig uit Amsterdam. Opgegroeid, weet je. En zoals we allemaal weten, in Amsterdam is eigenlijk een beetje de hart van muziek ook, weet je. Ja. Je raakt, zeg maar, met mensen in contact die al best wel op een level zijn. Mensen van tv, mensen van dat. En dat is, zeg maar, vanaf kleins af aan een inspiratie. Dat je ook denkt bij jezelf van, hé, ik wil ook wat met misschien muziek doen of met de hobby wat je echt leuk vindt, weet je. En dat is eigenlijk waarvoor ik altijd voor muziek heb gekozen. Ik luisterde altijd heel veel muziek. Mijn broers ook, weet je. Mijn vader, mijn moeder, weet je. En als kleine jongen gingen we ook heel veel naar de kerk. En de kerk bestaat ook misschien 70-80% uit muziek, weet je. En ja, ik was gewoon geïnspireerd door muziek, man. Ik hield er echt van. En ja, vanaf kleins af aan, tijdens in de metro zitten, zeg maar, dan op die ramen bonken en dan rappen, freestylen. Of in een trappenhal met z'n allen, weet je. En dan gewoon een paar lines gooien. En ja, dat is eigenlijk mijn passie voor muziek geweest. Juist. Waarom ik er verder mee ben gegaan, weet je. Juist. Mhm. Dus je bent vroeg geïnspireerd geraakt door muziek. Klopt. En hoe ben je uiteindelijk zelf begonnen met muziek? Dus uiteindelijk echt professioneel uiteindelijk muziek gaan maken. Vroeger maakte ik... ik ben begonnen eigenlijk in een slaapkamer, shout-out Rivano. Daar maakten we muziek met een microfoon, zeg maar, van Skype. Weet je, en dat is het begin van mij geweest, dat ik een beetje echt ermee ben begonnen, weet je. Ik kom uit Hoptillen. En in die tijd begon Hoptillen ook een beetje een draai te krijgen met muziek. We hadden, zeg maar, studio's ook. In de buurtcentrums, waarvan we gebruik mochten maken. En ja, soms gingen we gewoon naar daar en gewoon een beetje iets proberen. Het was niet echt professioneel, maar we probeerden gewoon. En toen ik, zeg maar, de opkoming zag van bepaalde mensen met muziek en hun talent die ze hebben, van mijn eigen buurt, toen dacht ik van, weet je, ik moet er ook wel iets mee gaan doen, weet je. En Ja. Dat was eigenlijk het moment dat je erachter kwam dat het mogelijk was. ja. Mooi man. Ja. Mooi. Ja, man. Dus dat is het stukje muziek. En wat is het, zeg maar, verder in het privéleven wat je zou willen delen? Wat ervoor zorgt dat je zo'n aantrekking hebt met hiphop? Het is misschien de leefomstandigheden waar veel van ons mee zijn opgegroeid, denk ik. Weet je, het soms niet hebben van bepaalde dingen. Het opgroeien met ja, hoe kan ik het zeggen? Met veel tegenslagen, met veel struggles. En dat maakt, dat creëert, zeg maar, een eigen verhaal, weet je. En Juist. soms heb je verdriet, soms heb je blijdschap. Soms ben je een beetje geïrriteerd of soms voel je jezelf down. En
al die facetten, als je dat bij elkaar zet, ja, dan kan je wel wat moois ervan maken, weet je. Dus dat is Juist. het eigenlijk. Juist. Waarom ik het, zeg maar, zo Juist. doe, weet je. En dat stukje uit de kerk speelt ook nog mee op muzikaal vlak? Heb je daar, is dat iets wat nu ook nog terugkomt in jouw muziek? Ja. Want als ik kijk, zeg maar, ik ga niet naar de kerk, maar mijn band met God is groot. Weet je, laten we dat voorop stellen. En Juist. het bidden, het elke dag in contact zijn, zeg maar, als je het soms een beetje zwaar hebt, vragen voor een beetje inspiratie, guidance, weet je. En ja, in mijn muziek breng ik het wel altijd naar voren, weet je. Onze Antilliaanse cultuur. Veel artiesten die muziek maken, rappen soms wel, zeg maar, boze dingen. Maar ze hebben toch wel hun punt, een terugkeerpunt, dat ze wel laten zien dat ze ook gelovig zijn, weet je. En dat is iets wat gewoon bij ons in de Antilliaanse cultuur wel Juist. voorop moet gesteld worden, weet je. Ja, mooi, mooi. Dus eigenlijk God is iets wat altijd een rode draad is eigenlijk in jouw leven Ja, man. en ook in je muziek. Ja, man. En dat is dan ook waar een gedeelte van je kracht vandaan komt? Zeker weten. Zeker Mooi, weten. mooi, Never give mooi. up. Juist, Ja, toch? juist. Ik heb je ook voorbij zien komen bij een sessie, Ja, toch? 101 bars. Klopt. Hoe was dat voor jou? Dat was een hele mooie ervaring. Weet je toch? Ik heb geen haat naar niemand. Zo shout-out Ganja Inc. Maar ja, het is wat het is, man. Ja, Het is een ervaring wat heel veel mensen wensen. En die, zeg maar, bij ons dan in vervulling is gegaan, weet je. Ja, het is, ik heb slapeloze nachten gehad in het begin, weet je. Voordat ik naar daar ging. Rotjoch en zo, shout-out Rotjoch, ken ik ook vanaf vroeger al, weet je. oké. Uit de buurt, Dro-video, weet je. En dus het is niet echt dat het echt spannend is, maar het is wel een hele nieuwe ervaring voor mij in mijn leven geweest, weet je. En ik ben er echt dankbaar voor, man. Juist, Ik ben er echt dankbaar voor. juist. En Ganja Inc., is dat iets waar je nog iets over wil loslaten? Nee, sowieso. No hard feelings, helemaal niks aan de hand of zo. Maar shout-out Ganja Inc. Alleen onze wegen zijn, Ja, zeg maar, de andere kant op gegaan, weet je. ja. Dus, Ik was ook gesigned bij Ganja Inc., weet je. Oké, Dus ja, dat is het eigenlijk. juist. En waar sta je nu, wat dat betreft? Waar ik nu sta is, je weet toch, dat ik zeg maar gewoon heel veel gewoon independent doe. Oké. Maar ik heb wel grote namen en mensen achter me staan die me daarin wel pushen, je weet toch. Zou dat Ja. naast aan, je weet toch. 100 familie. Oké. Sure. Ja. En Mhm. hoe kijk je daarnaar? Want je bent independent. Mhm. Je bent er blij mee. Het is een Mhm. bewuste keuze. Zeker weten. Dus als je aanbiedingen krijgt of zo, dan zeg je van ik blijf independent. Of zou er een mogelijkheid zijn om nog wel ergens te tekenen? Als ik je heel eerlijk moet zeggen, ik denk daar wel soms over, maar het is niet iets wat zeg maar waar ik constant mee bezig ben. Omdat, kijk, nogmaals, veel mensen vragen zich soms af waarom ik mijn gezicht bedek. Is zeg maar doordat ik mijn privéleven en muziek als mijn hobby gewoon gescheiden wil houden. En ja, dat is gewoon het hele ding. Ik zie het gewoon als mijn hobby. Ik zie het gewoon als mijn hobby. Wat op mijn pad zal komen, zal mooi meegenomen zijn. Ja. Daar zullen we over kunnen praten. Daar zullen we over naartoe kunnen kijken. Maar het is niet dat ik erop zit te wachten. Want ik heb zelf ook heel veel plannen, weet je. Ik ga januari ook een clip zeg maar droppen samen met mijn vrouw in de Dominicaanse Republiek. Dus Nice. er zijn best wel gewoon dingen die we gewoon independent doen, weet je. Ja. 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 En zij komt ook hard, man. Shout-out naar Ilonka. Candela. Shout-out, Heet shout-out, Onder. shout-out. Inspira, die heb ik gezien. Ja, toch? Nice.
Ze is bezig met de EP ook, weet je. Die komt ook zo snel mogelijk eraan. Dus be on the lookout. Yes, dames en heren, be on the lookout. Delen. Dope. En je doet voornamelijk internationale dingen nu. Hè? Ik bedoel, je bent, wat je al zelf zegt, bekend, of wat bekender op Curaçao. Klopt, Misschien omringende landen, Zuid-Amerika. klopt. Zeg ik het goed? De Spaanstalige of, Ja, of ja, meer, ja. meer die richting op. Mhm. Hoe ervaar je dat? Dat je gewoon dat succes mag ervaren nu. Hoe is dat voor jou? Ja, kijk, als ik iets voorop wel moet stellen. Succes in dat ik kan het nog geen succes noemen, omdat we zeg maar nog heel hard bezig zijn. Ja. Succes kan ik noemen dat ik gezegend ben met de familie, met mijn dagelijkse dingen die ik zeg maar doe. Mhm. En ja, met de inspiratie die ik krijg om muziek te maken, weet je. En je hebt altijd mensen die het niet succes zullen noemen, weet je. En daarom ben ik gewoon heel realistisch daarmee. Mhm. Want ik kan nu wel gaan zeggen, ja, en succes en dit en dat, maar Mhm. misschien zal een andere het anders opvatten, weet Want je. wat is succes voor jou? Succes voor mij is gewoon gezond zijn en stabiliteit hebben in je leven en een gezin hebben, man. Ja. Dat is succes voor mij, man. Dus je bent succesvol. 100%. No Juist. doubt. Juist. Ja, toch. En oké, er komt een nieuwe clip aan. Mhm, Wat kunnen we nog meer echt van jou verwachten nu? Tenminste, de nieuwe muziek, mhm. nieuwe clips, Klopt. iets van een tape of Ja, man. Zeker weten. Mijn EP is... ben ik ook mee bezig. Het heeft een beetje lang geduurd. Ik heb vaak het aangekondigd. En ik heb het uiteindelijk een beetje niet, zeg maar, naar buiten gebracht. Omdat the right moment, the perfect time, weet je. En juist. dat is het eigenlijk geweest. Maar ik zat ook te denken om misschien een paar kleine vlogs te maken. Het begin van het jaar, weet je. Dat Oké. mensen ook meer kunnen zien. Want via muziek dan hoor je alleen maar veel. Maar dat je ook je zeg maar kan inleven in hoe het zeg maar gaat. Juist. En waarom wij het zeg maar zo doen, weet je. Tja. Een stukje behind the scenes. Behind the scenes. Gewoon een paar kleine vlogs misschien over ja, wie Elleman echt is, man. Of een kleine Ja. documentaire, daar zat ik Ja. laatst ook over in gesprek. Dus toch privéleven? Of Ja. balans vinden? Ja, Wat wel, wat niet? ja, wat wel, Juist. wat niet, weet je. Dus Ja, eigenlijk ja. zo. Nice. Ja, man. Want wat is... Oké, wie ben jij? Daar hebben we het een beetje over gehad. Mhm. Waar sta je voor? Wat wil je eigenlijk uitdragen? Bijvoorbeeld, jij bent geïnspireerd geraakt toen je heel jong was. Ja, Misschien zijn er nu ook jongere kinderen die ook naar jouw muziek luisteren. klopt. Wat wil je dat zij daar uithalen? Of meenemen? Zoals ik net al zei, zeg maar dat ik God voorop stel, weet je. Ja. En het maakt niks uit dat je fouten in je leven maakt. Het maakt niks uit dat je ja, een andere pad bewandelt. Maar keep in mind that God is great, je weet toch? En als je jezelf kan veranderen, verander jezelf, man. Want tegenwoordig is het madness daarbuiten, man. Je Ja. weet toch? Ja, Het is madness daarbuiten. En Ja. dat is iets wat ik ook, zeg maar... Ja, ik steun het eigenlijk niet dat mensen, zeg maar, vaak de kinderen negativiteit leren, weet je. En muziek, zeg maar, uitbrengen, dat negatief is, weet je. Wat kan ik zeggen? Heb je soms ook die struggle, een soort van balans daarin te vinden? Van in hoeverre vertel je je eigen verhaal, positief en negatief? Ja. En in hoeverre moet je een soort rolmodel zijn? Ja, dat heb ik wel. Dat heb ik. Ik vertel vaak, zeg maar, mijn eigen punten van leven. Maar soms zeg ik ook van dat je goed moet gaan dat je goed na moet denken voordat Juist. je iets gaat doen, weet je. Dat bepaalde dingen consequenties met zich meebrengen, weet je. Dat Juist. bepaalde dingen, ja, effect op je leven kunnen hebben, weet je. En Juist.
Ja. Ja. Dus die twee dingen, die scheid ik zeker wel. Ja. Zeker Ja. wel, ja. Want wat zijn bijvoorbeeld hip-hop artiesten waar jij heel erg door geïnspireerd bent? Hip-hop artiesten die ik echt geïnspireerd word zijn, ja. Misschien toen je jonger was ook bijvoorbeeld. Ja, Of tot de dag van vandaag, kan ook. Ik heb heel veel naar 50 geluisterd, 50 Cent. En ja, eigenlijk ik luisterde meer naar Mobb Deep, Nas, weet je. Ja. Ja. Een beetje echt die underground rappers die niet echt Ja. naar boven kwamen Maar wel vroeger. textueel dus. Maar wel gewoon Ja. de goede message vaak Juist. mee naar buiten brachten, weet je. Ja, En, ja. ja. Maar tegenwoordig is dat ook... Favoriete luister Mobb ik Deep bijna album? niet. Wat zeg je? Favoriete Mobb Deep album? Dat kan je niet 1, 2. Ik ben ze allemaal vergeten, man. Ik zeg je heel eerlijk, man. Het is heel lang, heel Ja. lang. Heel Ja, lang, ik snap man. hem. Rest in peace, Prodigy. Ja, man. Ja, man. Zeker Big legend. weten. Big legend. Ik vind van Prodigy vind ik het heel bijzonder dat hij bijvoorbeeld vegan was. Mhm, En hij sprak ook wel over gezondheid. mhm. Sikkelcelziekte, Mhm. dat soort zaken. Maar Dus- hij is dus- overleden tot Ja. sikkelcel, toch? Ja, ja. Ze zeggen dat hij in een ei is gestikt, wat ik niet geloof. Mhm. Geloof jij dat hij... Dat ze... Geloof je in conspiracies? Heb jij soms... Als je bepaalde rappers ziet die doodgaan, heb je dan Mhm. soms zoiets van... Klopt niet helemaal? Dat is iets wat we vanaf vroeger al ook een beetje meekregen. Is dat zeg maar... ja, die labels daar in Amerika zijn Ja. gek, man. Ja. Zijn gek, man. Er zitten zoveel voorwaarden aan, weet je. Ja, toch? En ja... Je hoort zelf, zeg maar, zoals... laatst ook met die... Hoe heet deze artiest alweer? Er was zeg maar artiest... Oh ja, met die ding van... ik ben zijn naam even kwijt, man. Maar dat is zeg maar een label... Dat hij zeg maar dingen moest doen voor die label. Oh ja, was bij Tyrese. Oké. Bij Tyrese, zeg maar, was er een commotie ontstaan. Ja. En dat ze zeiden dat hij voor zijn label... zijn zus en zijn moeder had gesacrificed, weet je. Dus Oké. ja, Ja. alleen die dingen, ja. Zeggen ze ook over Kanye West volgens mij, dat hij zijn Ja, moeder heeft klopt. sacrificed. Ja. Klopt. En daarom kom ik even terug op die vraag wat je me Ja. net stelde. Is dat of ik ervoor open sta. Het is niet dat ik zeg maar... ik zal het nooit gaan zoeken. En het is niet alleen, zeg maar, doordat we nu over Amerika praten... maar Mhm. ook gewoon voor hier in Nederland... of voor de Caribische gedeelte, weet je. Want ja... mensen... ze gunnen je wel, maar tot een bepaalde level, weet je. En wanneer het Ja. een beetje te goed gaat, dan krijg je scheve blikken, weet je. Ja. En scheve blikken kunnen ook tragedies veroorzaken. Ja. Dus dat ja. is eigenlijk niet iets waar je je echt actief mee bezighoudt. Nee. Zeker niet. Als ik bijvoorbeeld zeg Illuminati, Ja, wat denk je dan aan? ja dat denk ik iets wat niet van God is. Juist, Iets wat juist. niet van God is en Juist. ver weg blijven, je weet Ja, toch? ja, Ja, Ja. dat is het gewoon, man. juist. Ja. En als je nu naar de scene kijkt, Ja. wat vind je ervan? Gaat het de goede kant op? Ik Gaat zeg het je niet de heel goede eerlijk, kant op? ik zeg je heel eerlijk. De scene deze tijden, ja, draait alleen om geld, man. Ja. Het draait alleen om geld. Tegenwoordig zie je dat publiciteit, zeg maar, dat er een hit wordt gemaakt en alles, ja. Het gaat gewoon hoeveel je eruit kan halen en wat je ermee kan doen, weet je. En ja, wat ze ook de jeugd leren, zeg maar, daarin, ja. Ik zeg je eerlijk, ik vind het gewoon werk. Ik moet gewoon heel eerlijk zijn, je weet toch? Ik vind het gewoon werk, man. Ja. Echt werk. En wie zijn artiesten die je wel dope vindt? Misschien mensen die misschien minder bekend zijn of bekend zijn, maakt eigenlijk niet uit. Heb je een top 5 bijvoorbeeld? Van artiesten waar je echt van zegt, die moet je echt checken. Ja, ik heb wel een top 5, je weet toch? Iemand die zich in heel veel problemen heeft gehad, je weet toch? En
uiteindelijk toch wel ook voor de islam heeft gekozen en een hele stap terug heeft gedaan, je weet toch? Shout-out naar Zack Ink, man. Shout-out. Je weet toch? Shout-out. Ja, man. Ja, man. Be on the lookout. Komen enge Ja. dingen aan, man. Candela, je weet toch? En ja, de top 4. Wat ik echt kan zeggen, ja. Jonah Fraser. Vind ik wel een positieve artiest, weet je. Oké. Breng ook geen... zeg maar, het is meer om door liefde en noem het maar op. Ja. En als je goed gaat kijken, dan kan je niet eigenlijk echt een negatieve tune Nee. opnoemen Nee, dat hij gemaakt zou hebben. kan hem maar weet niet je. op betrappen, nee. Weet je, dus Klopt. dat is zo en zo... dat is zo en zo iets wat ik hard vind, je weet toch? De derde, die kan... ja, is Rish Kalash, man. Rish Kalash, man, je Oké. weet toch? Shout-out. Ondanks dat hij... soms mensen zien het als negativiteit. Maar het is gewoon, wat ik net al zei, is zeg maar je gevoelens, hoe je bent opgegroeid, weet je. En wat je hebt meegemaakt. En hoe mensen jou hebben behandeld, waardoor jij zo bent, weet je. Dus het is ook een goede boodschap. En daarom is hij ook zo groot in de Nederlandse scene, je weet toch? En Juist. de Antilliaanse scene voornamelijk. Ja. Maar Nederlands ook, weet je. Ik hoor precies wat je zegt en dat vind ik ook zo interessant. Soms, weet je, die discussies die dan leven over conscious hip-hop of gangsterrap of zo. Soms luister ik naar bepaalde, wat ze dan noemen gangsterrap. Ja, En of ik me nou kan relaten of niet ermee, er is een soort psychologie, waardoor je heel veel dingen kan leren begrijpen. klopt. Bijvoorbeeld wat jij Klopt. zegt, waar komt iemand Klopt. vandaan? Klopt. Waarom kiest iemand voor iets? Klopt. En daar kan je ook van leren. Mhm. Dat is hoe ik het zie, hoe het wel moet of hoe het niet moet. En ja man, zoals Wu-Tang zegt, hip-hop, het is voor de kids eigenlijk. Ze zeggen Wu is voor de kids, toch? Hip-hop, Klopt. het is voor de kids. Klopt. Waar luisteren jongeren naar? Is toch wel grotendeels hip-hop. Mhm. En wij hebben die verantwoordelijkheid te dragen. Mhm. Daarom ben ik blij dat je er bent, dat we dit gesprek kunnen voeren. Thanks for having me, man, bro. Ja man, wat wil je zelf nog echt even meegeven? Wat vind je echt belangrijk dat we nog weten van je? Wat ik belangrijk vind is dat ze weten dat dit echt mijn hobby is, weet je. Ik dis niemand, je weet toch. Ik gooi geen lines naar mensen, ja. Ik doe het echt voor mezelf, weet je. Ik vul mijn zakken zelf uit, dus niemand hoeft me met ongein te benaderen, je weet toch. Want daar heb ik Juist. geen tijd voor. En altijd positief blijven, man. Dat vind ik, man. Juist. Altijd positief, no matter what, man. En hoe kijk je eigenlijk naar politieke discussies? Bijvoorbeeld racisme-discussie. Is dat iets waar Ja. je mee bezighoudt? Of in verdiept? Zoals je weet, Zuidoosten was dat vroeger nummer 1. Juist. Weet je, was echt nummer 1. En met Klopt, qua ja. racisme, weet je. Ja, nee, zwaar. Altijd Weet je? voorloper geweest hè, in het Ja, verzet. ja, Klopt. ja. Een hele mooie voorbeeld die ik kan geven. En dan moet ik soms, zeg maar, als ik met mijn matties en zo ben, dan moet ik best wel om lachen. Vroeger werden Afrikanen heel erg, zeg maar, getreiterd. Laten we Mhm. het zo zeggen, weet je. Klopt. Bijvoorbeeld Boku. Boku uitgeschoten. Fra, Ja. dit en dat en dit Zulu en lippen. dat. Maar weet je wat de grap is? They are ruling this right now, man. They are ruling this right now, Mhm. man. Weet je toch? Als het gaat om geld, als het gaat om muziek, weet je. Zeker. Als het gaat om Azonto, als het gaat om noem het maar op. Oh, major love, man. Ja. Major love. En dat Ja. is soms dat je ook dan even stil kan staan en kijken van, weet je. Je maakt wel geintjes over iemand, maar waar staat diegene over een paar jaar? Waar staat hij over 10 Juist. jaar? Waar staat hij over, weet je? Ja. Ja. En dat is het eigenlijk, weet je. Dat is iets wat me ook altijd opvalt, is dat zodra het gaat om, ik zal maar even zeggen, negroïde Nederlanders. Mhm, Als we het even over Nederland hebben. mhm, Je wordt eerst uitgelachen mhm. en daarna word je nagedaan. Klopt. Ik zeg altijd, alles waar mensen om werden uitgelachen. Bijvoorbeeld Afrikanen werden uitgelachen Ja. voor Zulu-lippen. Klopt. En nu zijn er heel veel BN'ers die Die lipopvullingen botox gaan doen. zetten, ja, Botox ja, hebben. ja, Of ja, allerlei ja, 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 lipvergrotingen ja, gaan ja, doen. ja, Bijvoorbeeld. ja, ja, ja. Ook met billenvergrotingen. Mhm,
Ja, hoe kijk je daarnaar? Is dat iets waarvan je zegt van... dat is goed dat ze ons nadoen? Of zeg je van dat zou eigenlijk niet moeten? Heb je daar een mening over überhaupt? Ja, daar heb ik wel een mening over. Ik vind het gewoon grappig, man. En waarom vind ik het grappig? Omdat we hebben dan toch wel iets goeds, man, bro. Ja. We hebben dan toch wel iets, Ja. een aantrekkingskracht, wat hun dan aantrekt om Juist. te gaan doen, zeg maar, hoe wij zijn, weet je. Ja. Want ja, als ik goed ga, precies zo wat je zegt, weet je, ik draag een masker. Mhm. Sinds ik ben begonnen in de Antilliaanse scene, om zeg maar met rap en alles en noem het maar op, heb ik uiteindelijk iedereen een masker zien dragen. Dus je bent een Weet trendsetter. je, ja, dat is, zo zie ik het wel, Ja. weet je. Kijk, Ja. niemand gaat je die props geven of niemand gaat je zeggen van, hé ja, ik heb bij jou gezien, dus ik heb het ook gedaan, maar... We weten dat het zo is. Ja. Ja. Zeker weten. En Zeker dat is weten. iets wat dus ook gebeurt, dat uiteindelijk Europese Nederlanders, zeg maar, of laat ik zeggen witte Nederlanders, Mhm. dat uiteindelijk ook gaan doen en dat het geaccepteerd wordt. Klopt. En voel je dan een bepaalde boosheid daarnaar van, oh, nu kan het wel? Of ben je dan gewoon blij van, oké, we hebben invloed? Nee, aan de ene kant ben ik er blij om, omdat we hebben invloed, maar Mhm. toch zie ik het als negatieve invloed. En waarom? Omdat Mhm. je hebt er eerst een mening over, maar dan doe je het zelf. Weet je? Ja. Of dan zie je, ik geef een voorbeeld, dan zie je wel een Nederlandse vrouw, sorry dat ik het zo zeg, maar Ja. een Nederlandse vrouw met een Surinamer of een Antilliaanse. En dan hebben ze ook nog kinderen. Weet je, Mhm. het is mooi om te zien. Het is mooi om te zien, maar dan denk ik van, maar waarom is er dan zoveel racisme al die jaren daarvoor? Zeg maar, waarom was het er dan? Waarom was het er dan? Want ik geef je een voorbeeld. Als je gaat naar Texas, Mhm. in Amerika, zeg maar, Ja. die mensen, hun hebben de slavernij en alles meegemaakt. Maar tot de dag van vandaag zullen hun niks accepteren wat betrekking met racisme, zeg maar, te maken heeft. Dus, zeg maar, hoe ze het altijd zeggen, we don't like black people. En, weet je, Ja. dus je zal een opa daar in Texas zien en hij zal je alsnog nigger noemen. Of hij zal alsnog raar naar je kijken, omdat hij gewoon standvastig is en het nooit heeft geaccepteerd. Snap je wat ik bedoel? En ja, als we dan hier kijken en hun het wel accepteren, dan vind ik gewoon van, ja, eigenlijk had racisme had eigenlijk niet eens hoeven te bestaan. Zoals Ja. Bob Marley al zei. Ja. We all together as one. Tegenwoordig doen we alles samen. Juist, nee, ik begrijp wat je bedoelt. Met andere woorden ook van, hoe ik er dan naar kijk is, bijvoorbeeld, vroeger werd je gewoon niet aangenomen als je tatoeages draagt. Klopt. Of bepaalde cultuuruitingen, misschien gouden tanden Klopt. of vlechten haar of zo, weet je wel, Mhm. of lang haar, loks. Dan werd je gewoon geweigerd. Mhm. En vandaag de dag komen witte Nederlanders met Mhm. hetzelfde en dan mag Klopt. het en dan kan het. Klopt. Ik voel dan wel een bepaalde energie van, ja, jammer dat wij inderdaad, wat jij zegt, al die jaren dan die klappen hebben gevangen. Mhm. Waarom eigenlijk? Mhm. Maar ja, wat kunnen we eraan doen nu op dit moment is gewoon wat we doen, weet je, gesprek blijven voeren. Mhm. En Spread the love, man, bro. ja, Want dat maakt ons groot, man, bro. juist. En Dat het maakt goede, ons het groot. goede voorbeeld blijven geven. Zeker weten, zeker weten. Elke dag die smile hebben, weet Omdenken. je. 100%. En dat is die kracht wat ik zei, wat ik vind dat je uitstraalt. Dankjewel, man. Weet je, want je hebt een hoop meegemaakt, dat merk Mhm. ik, dat zie je. En de luisteraars die zien dat. Het is die energie van, je komt niet, ja, laat ik zeggen, je hebt geen gouden paplepel gekregen, Mm-mm. denk ik. Nee, zeker weten niet. En we maken er wat van. En Ja. dat is eigenlijk wat ik ook vooral wil laten zien. Mhm. Alles is mogelijk. En hoe blijf je zo gefocust? Waar komt die discipline dan vandaan? Is dat iets wat je hier... Sportje bijvoorbeeld? Of Nee, man. zijn er andere dingen die je daarbij helpen? Ja. Mijn vrouw en mijn kids, man. Oké. Dat is gewoon de reden dat ik Ja. het elke dag gewoon Mooi. probeer, man. Mooi. Je weet toch? Dat is gewoon dat ik het Ja. elke dag gewoon het beste ervan wil maken. Ooit zullen we er komen, echt komen, maar tot die tijd gewoon Juist. blijven geloven en blijven streven, Juist. weet je? En dit is wat ik wil laten zien. Want
van de week zei iemand ook weer, oh rap, dat gaat toch over vrouwen en geld en noem maar op. Nee, we hebben gewoon gezinnen te voeden. En op te voeden. Klopt, En dat is waar we het voor doen. klopt. Zeker, man. Zeker, zeker, Ja. zeker, zeker. Ja. En ja, er zijn natuurlijk veel jongeren die ook rappen nu. Mhm, Er is een stukje in het nieuws geweest over schenken. mhm. Is dat iets waar je nog iets over wil zeggen? Hoe je daarnaar kijkt of wat je ervan vindt? Als ik je eerlijk moet zeggen over Schenk en al die dingen. Kijk, we zijn opgegroeid in Amsterdam. En zeg maar de beruchte buurt, de pijp, zeg maar. Wat Oké. met dat muziek, zeg maar, ook naar buiten kwam. Ja, het zijn een beetje jonge jongens, weet je. En ja, het is een trend eigenlijk, zo zie ik het, die van Engeland naar Nederland is overgevlogen. En ze het een beetje te serieus namen. Ik vind dat ze het een beetje te serieus namen, weet je. En zoals ik ken, een van die jongens, zeg maar, die drill rap maakte. Mhm. En het hele mooiste is, hij was zeg maar een van de hosten. Shout-out 7K, je weet toch? En hij is nu gelovig, man. Hij gaat naar de kerk, man, bro. Hij gaat naar de kerk, hij is gestopt ermee, man. Je weet toch? Mooi Gewoon man. volledig, je weet toch? En Ja. dat zijn dingen dat je gewoon dan kan zien van, weet je... Het is gewoon een trend. En wat ik die jongens wil zeggen is dat... het is niet heavy, man. Het is niet heavy, man. Alles Ja. zwart dragen en dan noem het maar op en dit en dat en dit en shank en zo'n dunne jongen trekt zo machete uit zijn zak. Nee, Nee, slaat nergens op. slaat nergens op, man. Je moet berekenen, man. Je doet je ouders pijn. Weet je toch? Je komt in problemen. Je kan misschien je studie niet meer afmaken. Weet je? Je belemmert je toekomst. Laten we het zo zeggen. Weet je toch? Ja. En er zijn veel jonge jongens die zullen zeggen van... Wat praat deze man over? En wat zegt hij allemaal? Maar ik weet wat ik zeg, man. Is onzin. Is onzin. Weet je? En ja... Jullie horen het, dames en heren. Stop er gewoon mee. 100, man. Schenken is niet aan. Stop ermee. man. Jongeren moeten weten dat dit gewoon echt niet aan is. En dat is het wat ik echt wil benadrukken. Je doet je ouders pijn. Je vergooit je leven ermee. Puur. En je ziet hier hoe het ook kan. 100. Dus let op, take notes. 100, man. De boodschap voor jonge jongens is duidelijk. Boodschap voor jonge meisjes. Ja, wat ik ze mee kan geven. Ik heb zelf ook dochters, weet je. Ja, kijk naar keuzes, man. Kijk naar keuzes. Maak goede keuzes. Focus je niet gelijk te veel op uiterlijk, maar kijk ook innerlijk. Je weet toch? Vaak iemand gaat je zeggen, ja, kijk wat hij te bieden heeft. Kijk, als je het zo al gaat, dan ga je al fout. Je weet toch? Het is niks Ja. kijken of wat hij te bieden heeft. Je weet toch? Leer iemand kennen voordat je acties onderneemt. Weet je. Er zijn veel meisjes tegenwoordig die ook op jonge leeftijd zwanger worden. Je weet toch? Mhm. En relaties aangaan. Maak eerst je school af. Doe eerst je dingen. Kijk, je kan een relatie hebben als jullie allebei aan het studeren zijn. Mhm. Geef een voorbeeld, weet je. En jullie zijn allemaal bezig met de toekomst. Weet je. Dan zou ik zeggen van positief, weet je. Mhm. Maar ik ben niet aan het judgen, weet je toch. Maar maak goede keuzes, man. Je weet toch. Maak echt goede keuzes. Want tegenwoordig, ja, je ziet het, man. Er zijn loverboys, er zijn dit, er zijn oude mensen, oude mannen die misbruik maken van jonge meisjes, weet je. Juist. Dus ook een boodschap voor de vaders eigenlijk. Van, let op. Ja, let op. Toch? Let op. Want misschien is dat de volgende gelijk. Mhm. Boodschap voor de meisjes. En dan misschien een boodschap voor vaders. Ja. Voor vader, ja, weet wat de rol vader is, man. Weet toch, je hebt ervoor gekozen. Kijk, soms heb ik er ook geen zin in. Ik zeg het gewoon heel eerlijk, weet toch. Niet geen zin in, maar soms denk ik ook wel van, ga even zitten en dan ga ik... Weet je, Ja, maar ja. dan denk ik ook bij mezelf van, weet je, je hebt ervoor gekozen, dus je moet er wel zijn en je moet het wel doen, weet je. Mhm. Je moet het wel doen. Laten we ook voorop stellen, maar kinderen zijn niet makkelijk, hè.
En vooral hoe jonger ze zijn, je weet toch? Ja. Ik snap hem. Je moet, Veel geduld. je moet er gewoon zijn. Ja. Moet, uitroepteken moet, zoals Veske dat zei. Mhm. Je moet het gewoon doen en je hebt geen keuze, man. Dus man up, weet je toch? Man up en doe niet zielig. Klopt, Doe gewoon wat je moet doen. klopt, Disciplineerd door het leven. klopt. Laat die vrouw niet alles doen. Laat die vrouw niet alles doen. Snap je? En dan hebben we nog een boodschap voor de moeders. Want vandaag de dag, als je om je heen Ja, kijkt, toch. dan denk ik ook soms... Wie is de toch. moeder, wie is het kind? Ja. Wat zou je willen meegeven? Ja. Moeder zijn is moeder zijn, je weet toch? En ja. Wees een voorbeeld voor je kind. Tegenwoordig, ja, soms zie ik het ook. Weet je, zoals we hebben Kwaku in Zuidoost, weet je. Mhm. En een zomercarnaval en we hebben dit en we hebben Mhm. dat. Soms zie je gewoon dat die kinderen hebben meer kracht dan die moeder. Weet je? Alsof hun de rol van moeder hebben overgenomen op die moeder. Ja. Weet je, omdat die moeder jong wil zijn. Mhm. Weet je, kijk, het is soms grappig om te zien, maar aan de ene kant, ja, een kind die jij hebt gebaard kan jou niet de les willen leren. Ja? Zo Juist. zie ik het. Zo zijn wij ook opgegroeid. Je weet Juist, toch? juist. En wat ik moeders tegenwoordig wil meegeven is dat, ja, educatie is belangrijk, man. Ja. Educatie is echt belangrijk, prioriteit, man. Je weet En toch? ook mooi wat je net zegt van, je judge niet. Educatie Mhm. zonder judgment, want veel van onze gedrag, wij Caribische mensen, daar praat ik ook over mezelf, mijn familie is van Suriname. Ja, Heel veel gedrag die wij hebben, dat komt gewoon uit de slavernij, klopt, toch? klopt, Slaan van kinderen, en klopt, buiten, vooral hier en daar. Klopt. En ik kan nog zoveel dingen opnoemen. klopt. We hebben gewoon trauma. Mhm. En dat is hier voor ons nu om op te lossen eigenlijk. Wij zijn degene die het gewoon doen. Die Maar het weet oplossen je- en de volgende generatie meegeven hoe het anders kan. Mhm. Daar zeg je iets heel moois, weet je, maar het is zeg maar iets dat, het lijkt soms alsof je dat nooit zou kunnen tegenhouden. Ik geef je een voorbeeld. Ja, Wat je zegt van, het is een beetje een vorm van slavernij. De opgroeiing, het slaan, juist. het schreeuwen, het schelden. Ja, Weet je, met je zegt met buitenvrouwen en alles. Maar als een kind opgroeit, dan groeit hij op, dan krijgt hij dingen mee van vroeger. En er zijn kinderen die dingen zeg maar gewoon aanhoren, maar 9 van de 10 van die kinderen gaan het ook zien van, hé, ik ben Surinamer, zo, of ik ben Antillianer, weet je. Mhm. Ik ben Antilliaans en zo is het vroeger gebeurd, weet je. En zo moet ik ook gaan leven, weet je. juist. En wat ik ook zeg maar wil meegeven is de manier van met kinderen, hoe je met kinderen praat, weet je. Want kijk, schreeuwen en schreeuwend iets uitleggen, dat zal nooit helpen, weet je. Want Oké. dat is iets, zeg maar, wat ik heb meegemaakt, weet je. Is zeg maar iets dat, ja, het schreeuwen, laat je het wel begrijpen, maar het is zeg maar alsof ze je dwingen om het te accepteren. Snap je wat ik bedoel? En Ja. Je wordt bijna bang als kind. ja, Om het te vragen of ze het nog een keer willen uitleggen, bijvoorbeeld. Ja, weet je, en op een gegeven moment ga je het ook normaal vinden. Weet je, en ja, dat is het eigenlijk, man. Ja. Dat is het Want eigenlijk. heb jij veel dingen waarvan je zegt van, op volwassen leeftijd hè? Ja, Dat je dan zegt van, ja, ik moet eigenlijk nog heel veel om gaan denken met wat me is aangeleerd. Dus die drijf die je hebt, ja. is het zo dat je bijvoorbeeld misschien wel ontmoediging hebt meegemaakt en dat je later hebt bedacht van, nee man, ik moet het om gaan denken en ik moet er wat van maken. Ja, Of zeker heb je altijd weten. wel die aanmoediging gehad? Zeker weten. Bij de Antilliaanse cultuur, bij de Surinaamse cultuur, bij de Hindoestaanse cultuur, bij de Ja. Marokkaanse cultuur, is er zeg maar iets meegegeven dat vroeger toen wij in onze generatie, dat zeg maar ouders heel veel tijd hadden voor andere dingen. Laten we het daarop voorop stellen, ja. je weet toch? Ja. Ouders hadden heel veel tijd voor andere dingen. En hoe je het wendt of keert, iedereen, zeg maar, feestjes gaan, dit gaan, dat gaan. Je ging wel mee,
Maar het was meer, zeg maar, voor hun. Voor hun. Want Juist. je mocht niet alleen thuis blijven, je moet mee. En, snap je? Ik hoor je. En Je hebt als kind heb je gewoon niet veel te zeggen. je hebt niet veel te zeggen, weet je. En iedereen, zeg maar, de aandacht vroeger in de jaren 90, de aandacht was er wel, maar het was er niet hoe het eigenlijk hoort te zijn, weet je. En ik denk dat best wel veel mensen dat kunnen beamen. Je was weet niet je? echt een individu. Ja, Je was gewoon deel van het gezin. En je was deel van het je moest maar gezin. meedraaien. Ja, weet je, je draait zo, je wordt wel gecoacht en alles, maar op een manier die hun verwachten Ja. en denken dat goed is, weet je. Juist. En dat gebeurt vaak, waardoor, zeg maar, vaak Antilliaanse jongeren, Surinaamse jongeren, vaak vanaf jonge leeftijd al hun eigen pad gaan, weet je. Je kan het zien tegenwoordig, weet je. ja. Ze gaan heel snel hun eigen pad. En het is niet dat de ouders iets slechts hebben gedaan. Laten we dat ook voorop stellen, anders krijgen we boze moeders, weet je. Mhm. Maar het is gewoon in de zin van dat, ja, Je laat je kinderen eigenlijk over aan, in onze tijd, aan de straat. ja, En misschien nu wel aan de straat en social media. ja. En dan krijg je misschien inderdaad, wat jij zegt, als ouders het heel druk hebben, dan zie je kinderen Klopt. op internet die dan, weet je, jonge meisjes gaan Klopt. seksueel dansen. Jonge jongens die gaan, die kijken naar dat soort voorbeelden, schenken, noem maar op. Of drugs, of ja, noem maar op. Dus mijn boodschap zou inderdaad zijn van, laat je kinderen niet te vroeg op internet. Het moet wel, Ja. soms via school en noem maar op. Maar ik vind het wel een gevaarlijke ontwikkeling. Ik heb niet de oplossing, maar ik wou het even uitspreken. Nee, zeker En wie een weten, oplossing man. heeft, Zeker laat het weten in de zeker comments. weten. Interessant onderwerp, Zeker laat het weten in de comments. 100. Ja, man. Vandaag de dag, je gelooft nog steeds in God, zei je. Mhm. Muziek is spiritueel. Mhm. Ervaar je dat ook tijdens het schrijfproces? Soms wel en soms niet. Soms heb ik gewoon dat spontaan gewoon iets in me komt, zeg maar. Een woord of een lijn of een verse of zo, weet je. En dat ik dan gelijk het opschrijf. En soms is het gewoon dat ik echt gewoon hoe ik me voel. Weet je. En dan denk ik misschien terug. Dan neem ik de trein weer helemaal naar bepaalde dingen, weet je. En dan denk ik van, weet je, nee, dit ga ik gewoon zo fixen, weet je. Dit ga ik gewoon zo fixen. Juist. Oké. Ja. Schrijfproces. Dus je schrijft ook in de studio tijdens, als een beat gemaakt wordt? Is dat iets wat je doet? Ja. Achteraf? Achteraf of soms ik schrijf al vanaf het begin. Ja. Weet je, en dan laten we zeg maar hun die beat aanpassen of wat anders erop doen. En dan zeg maar, dan hervat ik het, dan ga ik verder. Maar 9 van de 10 keer een refrein of zo, Juist. die maak ik voordat ik zeg maar naar de studio ga. Juist. Ja. Ja. En in hoeverre heeft social media, denk Mhm. jij, de game veranderd nu? Want wat je ook zei, je doet veel zelf. Ja. In deze tijd kom je niet eromheen Ja. dat je op social media Zeker zit. weten. Hoe ga je daarmee om? Hoe gebruik je social media in jouw voordeel? Hoe ik social media in mijn voordeel gebruik is om gewoon, zeg maar, de volgers en zo een beetje up-to-date te houden. Maar het is nog niet echt dat ik volop op social media zit. Kijk, er zijn mensen die om de seconde iets posten, weet je. En ik vind dat een beetje dat je dan te veel één bent met je telefoon, weet je. En dat je ook gewoon, ja, het is eigenlijk een beetje een slechte eigenschap, vind ik. Kijk, je kan over bepaalde dingen maar posten, zeg maar niet van, ik ga nu mijn schoenen aantrekken, dat post je. Ik loop nu buiten, dat post je. Dan ben je hier, dan post je, weet je. Het is meer voor gelegenheden, zoals als ik op vakantie ga, dan post ik wel veel, weet je. Omdat ik dan ook blij ben van, ik ben ergens anders, maar Ja, toch? Enthousiasme. voor dagelijks gewoon, dan kan ik misschien 1 of 2 dingen posten. Maar
het is wel iets waar ik me volgens mee bereik, weet je. En ik Ja. zie ook dat heel veel mensen, zeg maar, het kijken, maar dat er ook heel veel mensen zijn die het niet liken. Snap je wat ik bedoel? En ja, niet veel mensen, bepaalde mensen dan, weet je. Mhm. En dan zie ik dat ze wel hebben gekeken, weet je. En ik vind dat niet zo erg. En weet je waarom? Omdat sommige mensen leven voor likes. Maar ik leef niet voor likes. Ik leef zeg maar dat je het hebt gezien, dat je het hebt meegekregen. En dat is al een voldoening aan bij mij, weet je. Want dan Yes. weet ik al van, oké, je hebt het gezien. Je hebt het gezien. Dus dan weet je al, zeg maar, wat voor tune gaat komen. Juist. Of wat mijn volgende stap zal zijn. Juist. En noem het maar op. En ik gebruik het echt meer gewoon voor artiest zijn, weet je. Ja, dat is echt promo. Ja, mijn privé en mijn Ja. familie laat ik zo en zo. En heeft het veel ja, veranderd, denk je? Dat nu social media zo poppen is eigenlijk. Denk je dat het makkelijker heeft gemaakt? Of lastiger, het artiest zijn? Gaan er meer deuren ja, open nu? Is het makkelijker netwerken bijvoorbeeld? Het is makkelijk netwerken, maar iedereen denkt tegenwoordig dan dat hij een artiest kan zijn. Laten we dat ook voorop stellen, dat weet is je. ook waar. Weet Dat je, is dat dus, ja, maar dat heb je ook met snap je? podcasten nu. Ja, weet Iedereen je. is nu een podcaster. Snap je? Iedereen is nu een podcaster, Ja. weet je toch? Maar ze moeten doen wat ze goed vinden en Juist. of wat ze goed vinden. En als hun podcast ook, zeg maar, positiviteit Tuurlijk. erin Tuurlijk. heeft, weet Kijk, je. kwaliteit blijft altijd overeind staan. 100. Weet je hebt zeker zoveel weten. duizenden rappers, maar miljoenen rappers. Maar wie echt dope is, dat gaat het halen. Echt, dus echtheid verkoopt zichzelf, hè? Klopt, zeker Daar weten. geloof ik in. Zeker weten. Als je Zeker authentiek weten. bent en je voegt gewoon echt wat toe. Mhm, En je gaat niet lullen om te lullen. mhm, Of rappen om te rappen. Maar mhm. je hebt gewoon je message. Dan geloof ik erin dat het gewoon goed moet komen. Zeker weten. Want echtheid Zeker herkent weten. zichzelf. 100, man. Toch? Dat hoor ik ook vaker, man. Want Dat hoor ik ik echt neem aan vaker. dat het bij jou ook zo gaat. Ik bedoel, je Ja. zou ook wel samenwerking hebben af en toe. Mhm. Dan denk ik dat je ook wel kijkt naar echtheid. En toch? Klopt, Je gaat niet met klopt. iedereen zomaar de studio in. Nee. Ik ben selectief wel met dat. Daarin tegen Juist. ben ik echt selectief, weet je. Juist. Ik heb toevallig laatst een tune gemaakt, zeg maar, met een jongen. En het Esso Nasanti, je weet toch? Is een goede tune ook, weet je. Mhm. Kan echt een banger worden. Alleen, zoals ik hem ook vanaf dag 1 zei, dat is niet echt mijn genre, weet je. Maar we proberen gewoon, omdat zeg maar, hij ook liet zien dat hij ook gewoon echt humble is. Hij probeert ook gewoon elke keer zijn dingen te posten. Hij liked mijn dingen, weet je. Mhm, mhm. En dan geef ik zo, zeg maar, zo iemand wel een kans, weet je toch? Ja, Om, zeg maar, een future in te doen. juist. Ja. Dope. Dus de boodschap, de energy, het staat toch meer voorop dan soort van... dit kan misschien goed uitpakken of zeg maar commercieel of noem maar op. Klopt. Ja man, ik ben blij dat je er bent. Dankjewel, man. Ik ben blij dat je een inspiratie kan zijn. Zeker weten. En ja man, ik hoop je gewoon nog vaker te zien man. Misschien kunnen we ooit nog een keer een deel 2 doen als je wat nieuwe dingen uit hebt Ja, of nee, zeker wat dan weten, ook. man. Zeker weten. En gewoon altijd welkom man. Zeker weten, man. Wil je nog wat toevoegen? Ja, man, shout-out naar jou, man, broski. Je bent goed bezig, je toch? Thanks. Keep Doen ons up the best. good energy. We doen ons je best om toch? het authentiek En, te houden. Real te zeker houden. Weten. Zeker weten. Ik ga niet zeggen real talk, want dan voel ik gelijk alsof ik op Fernando... Fernando, nee. Je weet toch, niet op Fernando, maar waar zijn wij? Maar iedereen zijn ding, je Ja, toch? ja. Ja, toch? Maar het voelt zo en zo, dit voelt zo en zo speciaal. En Is het ook. En toch? ja man, we proberen het gewoon real te houden. En dat is gewoon wat we doen man. Geen gemaar, gewoon doen. on it. In it. Thanks voor het kijken. Dames en heren, subscribe, like, share. Laat de comment achter. Zie ik je bij de volgende. Peace. Zinde. Bedankt voor het kijken en luisteren. Jouw support betekent alles voor ons. Vergeet niet te liken, te delen en je te abonneren. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering. Zo mis je nooit een nieuwe aflevering. Voor
al het nieuws. Volg ons op social media via Omexis. We staan open voor samenwerkingen en zakelijke vragen.